Goedemiddag allegeer en welkom bij Doch het voor dien dwarp. Wij binnen Jente en Annemarije. Twee echte Koudemerbientjes. Want deze week stiert het dwarp Koudem in de spotlights. Ek wel bekend als het warme het van Zuidwest-Friesland. Doch het voor dit dwarp is voor de meeste Koudemers de normaalste zaak van de wereld. Maar alle koor hebben het mooiste ding valken gekregen. Een van de hoogtepunten is dat Koudem de Europese Dwarpsvernijingsprijs van 2006 won. Ek is het dwarp bezig met een nieuwe dorpsvisie. Op dit Koudemerbientje staan alle nieuwe plannen en ambities van de komende jaren. Deze week nemen wij je met daarom ook mee terug de thema's van deze dwarpsvisie. Als eerste om Koudem op scherp te zetten, maar ook om open te staan voor ideeën van Jim. En waar weet brengen wij ook het wapen op een idee. Dus laat Jim antwoorden jaren. Welkom in Koudem, het warme het van de Zuidwesthoek. Dan gaan we Joet naar de kok van de dag, want Ineke, we hebben elke dag een kok van de dag, die het 4 gangen in totaal voor de smaakjes. Ineke Joet de eerste en Dob is vrijwilliger in Koudem, bij Klaarbergen. Kun je daar misschien wat over vertellen? Nou, dat is een woonzorgcentrum voor oudere mensen. En daar koken we in de wintermaanden 1 keer in de 14 dagen. En dat doen een heel stel vrijwilligers met elkaar. Nou, hartstikke mooi. En we beginnen Joet met het voorgerecht, neem ik aan. Ja, het warme voorgerecht, dat wordt een soepje. En dat is een spinaziesoepje, spinazie van onze tuinders natuurlijk. En spekjes van onze zelfslachtende slager. Dus het wordt allemaal helemaal een lekker Koudemsgerecht. Hartstikke mooi. En zo'n succes. Dankjewel. Zat je hem dus wel in de gaten hebben wij alle dagen een recept voor je. We binnen je 4 dagen, dus ik een 5 gangen menu. En alle dagen zullen een orenkok in je van die gangen maatje. Het thema van deze eerste uitsturing is bouw en ontwikkeling. Want een dwarp dat libbet, dat bouwt aan zijn toekomst. En dan net omraak bouwen, maar ik nog denken over de bewoners van de toekomst. Wat is daarvoor nodig? Daarvoor nodig is lef en visie. En dat maakt het verschil. En dat weer dan ook de reden dat de Europese Dwarpsvernijingsprijs deze prijs kende aan ons dwarp Koudem. Lef wil ik er nog. Nou ik een nieuwe visie. Als je Koudem inkomen vanuit de Balkste kant, dan kunnen je de verzendings voor de ouderen net missen. Prachtig plak om in de toekomst een zorgboulevard te realiseren. Wichtig is om bij nieuwe projecten rekening te houden met jong en oud. Wenningen die het makkelijk omzet worden kunnen voor een andere doelgroep. Hier en Cape. Midden in het dorp een luxe appartementencomplex. Vooral de jongeren had hier een plak voor. Een prachtkans om de jongeren in het eigen dorp te houden. Misschien ook een kans in combinatie met ouderen wenningen op het terrein der senioren. Nee in een oude omjouwing. Een pracht van een voorbeeld en misschien ook wat voor jou? Als alles mooi zit, dan zul je hier met korten een nieuwe jachthaven komen. Doel is dat er nieuwe wenningen zet worden. Wen je aan het wetter, maar wel op renafstand van de winkels. Wij gaan verder met het bekende spel Kopspeakers. Ik heb hier 2 bekende Koudemers naast me staan. Sintje en Koen. Ik stel hem direct 2 vragen. En als je hem het goede antwoord en je hem blazen, dan moet je het antwoord aan. En met goed, dan moet je hem op een speaker slaan. En met fout, dan moet je de oren op een speaker slaan. Ja, je snapt het? Ben je er klaar voor? Hartstikke mooi. Dan gaan we beginnen met de eerste vraag. In 1984 verleert Koudem de status van haatplak van Warkum. De Koudemers kwamen bij elkaar om het probleem in kaart te brengen. Daarom stier de stichting Trog in. Wie
Wat wie haar motto? Is dat A, het dorp dat leeft, bouwt onze toekomst? Is dat B, Koudem, erop of eronder? Of is dat C, vooral teruggaan? Sintje wie herder? B is fout. Helaas. Dus kom dan maar slaan en ik hoop dat het maar is. Hartstikke mooi, dat is beter, dat is goed. We gaan verder naar vraag 2. De ontwikkelingen van Koudem binnen heel wat de jaren 90 volop in beweging. De Koudemers loten er weer in. Dat leidde tot de Europese dorpsvernijingsprijs. In Hokkerier wordt de uitreiking van deze prijs in Koudem vierd. Is dat A 2006, B 2007 of C 2008? 2006? Fout, kom. Het wie hier in 2006 won, maar het was vierd in 2008. Dus Sintje, dan maar slaan. Nou, dat is jammer. Nee, we blijven streng. Ik sleen meer, hè. Ik heb een lichte voorkeur. Nou, het blijkt wel dat Koen weer de winnaar is van de dag. Nee, gefeliciteerd. Ja, klasse. Dan geven wij nou terug maar het talent van de dag. Koudem barst van het talent. En dat zorgen wij alle jaren weer bij de Night of the Bientjes. Druwende krijgt efter deze muzikale joen voor en terug Koudemers is Bruno Rummler. En daarom is hij uw eerste talent van de dag. Give it up voor Bruno. De bien binnen green en het wetter lekker fris. Een ijskoek bij mijn tollen, wat ik voel lekker is. Wij zitten net meer binnen, nee wij zieken het strand weer op. En mooi die toeristen stuurt heel Friesland op hun kop. Want het is simmer in Friesland en kal is vaak voor het kot. Wij zielen zwemmen, drinken en je meest die er net van had. Want het is simmer in Friesland, wij had je nooit zin. En had het net pas het zwaarje wij wel dat het kind. Komt tussen steekje. De pisten op een vjelden en de scootjes op een maar. Wij zwemmen in een Noordzee of efter in een vaart. Steltjes binnen eten en geen te douchen in de nacht. Kwatte broeken en bikinis, oh wat is Friesland een pracht. Want het is simmer in Friesland en kal is vaak boakot. Wij zwemmen, zielen, drinken en je meest die er net van had. Want het is simmer in Friesland, wij had je nooit zin. En had het net pas het zwaarje wij wel aan het kind. Oh, kroepenkoor waarom, want de nachten binnenkort. Er is wat te beleven voor jong en ik voor oud. Want het is simmer in Friesland. Want het is simmer in Friesland. Want het is simmer in Friesland. En al is het vaak wel wat koud. Wij zielen zwemmen, drinken en je meest die er net van had. Want het is simmer in Friesland. Wij had je nooit zin. En had ze net pas het zwaarje wij wel aan het kind. Oh, simmer in Friesland. Het is simmer in Friesland. Simmer in Friesland, het is simmer in Friesland. Simmer in Friesland, het is simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Tjoch, op is hij te lang. Dankjewel. Ja, dat weer Bruno, maar zien simmer in Friesland. Dan gaan we nou verder met de dagelijkse column. En die is deze dag van Wim Beekman. Moe. Zo vreselijk moe word ik ervan. Dat wij hier zo nodig moeten ontwikkelen. Kijk, ik ben een Hollander om Utens. Jaren geleden hier gekomen voor de rust. Voor het platteland. Waar alles gaat zoals het gaat. Gewoon dorp met gewone mensen. Waar je nou eens niet een visie hoeft te ontwikkelen.
geen beleidsplan hoeft te schrijven. Geen projectnotitie hoeft te implementeren. Dorpsvisie. Jakkes. Wat een vies woord. Geef mij maar zo'n mooie aanzichtkaart met zicht op de Koudemertoer. Dat je van verre ons dorpje hoog op een zandbult in de Zuidwesthoek ziet liggen. Dat is pas een mooie visie op het dorp. Nou ja, we moeten niet leeglopen natuurlijk. Of vergrijzen. We moeten de jeugd wel behouden. En onze scholen. Maar ja, hoe doe je dat? Kan er hier niet ergens iemand een plannetje ontwikkelen voor ons dorp? We zitten hier aan tafel en we willen even in gesprek over dorpsvisie, over ontwikkelingen, over het thema van de dag. Welkom Lamet Fatma, voorzitter van het Dorpsbelang. Zo zou we het hier maar even bij horen, denk ik. En Germen Zwerver, bestuurslid van Stichting Trogingen en bestuurslid van SDK, Stichting Dorpsvernijing. En Siert en ik zullen proberen deze man eens even te ondervregen over wat doen we eigenlijk in Koudem, hoe gaat dat in Koudem. Maar we gaan eerst even naar de dorpsvisie, Lammert. We hebben hier gekregen dat er een nieuwe dorpsvisie is. Zou je daar het hier over vertellen kan even? Ja, dat ken ik wel. Toen het duidelijk was dat de gemeente nij voor de opging in de nieuwe gemeente Zuidwest-Friesland, hebben we Malkoor als dwarpelingen nooitocht over de toekomst van Koudem in die hele grote gemeente Zuidwest-Friesland. Maar 68 kennen. Ja, hoe kom je dan als dorp, als ondernemende dorp, ja, hoe blow je dan nog boven wetter, zeg maar. Dus toen hebben we misschien al nooit gedacht van, misschien we maar een sterke visie op papier zetten. Nou, dat is mooi nou, sterke visie op papier zetten. Maar wie bedenkt zo'n stand? Want ik bedoel, Koudem, ja, wat wil je dan eigenlijk? En wie wil wat? En iedereen wil wat oors, dus hoe doe je dat? Ja, ik vond het wel mooi van onze columnist Beekman, die het visie wat vies vond. Koudem in het verliezen ik net van de visies op papier, maar vol meer visies in uitviering. Omdat er een sterke visie in Holm van de mensen in Koudem zit. Nou, en al die gedachten hebben wij vorig jaar bij elkaar gebracht om alcohol die visie uiteindelijk op papier te krijgen. Want dat wil die naar je gemeente graag. Dat die maar een sterk document komt waarmee ze hun riek uit kennen om vooral het plan in Koudem in uitvoering te brengen. Dus dan hebben we voor de gemeente een mooi plan maken. Komt het daarop deel? Of hebben we er zelf ook nou wat aan? Nee, het jouwt dus zelf ook wat richting. We hebben alle Koudems der Vliet hierbij belutsen. We hebben een enquête onder alle Koudemers invullen laten. En die is maar een ongekend hoge respons is die invult. Dus daarmee heb ik on draagvlak werken. Draagvlak om alle bewoners van Koudem ik mooi te nemen in ontwikkelingen voor de komende jaren. Oké. En dan komen we bij die dorpsvisie. Daar hebben we natuurlijk een mooi boekwerk van maken. Hoe of net? Ja, uiteindelijk, het is net een boekwerk worden, want dat is heel standaard, dat maakt het iedereen. Uiteindelijk hebben wij de visie op een USB-stick zetten. Een USB-stick in de vorm van een bandje. En dat is een fantastisch document worden, wat de komende jaren ik leven bloot, terwijl het elke jaar weer opnieuw up-to-date. En dan Joert ben we aan het eerste thema uit die dorpsvisie. En dat is de ontwikkeling van het dorp. Germen Zwerver, ontwikkeling van het dorp. Waar hebben we het dan over? In ieder geval net wat de heer Beekman geschetst heeft. Want dan hier het dorp al leeg geweest. En nee, ontwikkeling is eigenlijk steeds maar continu in beweging bloeien. En dat betekent dat je eigenlijk elke jaar 1 2% naar je wenten bouwen moest. Of in ieder geval de voorzieningen op peil te houden. Dus dat is gewoon belangrijk. Ben er wel een oude mensen voor die naar je wenten dan? Nou ja, mensen binnen er soms net altijd, maar je moet er soms wel de doelgroepen zieken. En de doelgroepen die zitten net altijd in de starters of zitten net altijd in de ouderen. Het kan een tussenklasse wezen. Maar er binnen heel soort doelgroepen en soms moet je zich ziekje. En zo hebben we dus nooit wandelen met de zorg, om die wat te optimaliseren. Nou, daar zit een kans in. We hebben natuurlijk de jongeren die we nog een plakje aan kennen. Bij mogelijkheden genoeg. Alleen nog, ja, we moeten net vieren dat we natuurlijk heel Twente nou ik de Cape staan hebben. Dat is in alle dorpen wel een beetje zo. Maar dan moeten we nog een invulling van ziekje. Of we moeten misschien wel zien dat we een andere type wenningstak bouwen gaan. Maar het bloed, het feit dat wij de leverens omheen houden willen en houden dat wij 1 à 2% per jaar gemiddeld bouwen. Want dat ik de mensen hier in het dorp het jaar,
dan wil ze graag een starterswenningen hebben. En dat is helemaal geen ene van. Dat zijn de jonge lui die kunnen hier absoluut niet komen te wijnen. Die vliegen alle keer voeten, Gerben. Dat moet toch alles? Nou, dat is dan een mooie gelegenheid om daarop in te zetten, zou ik zeggen. Er wordt natuurlijk ook goed naar jongen, alleen ja, dan moet ik bouwd worden en dan moet bouwd worden kennen. Nou, en als de starters heeft, ja, dat is al een probleem, omdat die natuurlijk ook een financiering hebben moeten. Nou, en dat is op dit moment natuurlijk vrij zwaar alle keer. Dus dat zou betekenen moeten dat de corporaties dus groter uitzetten moeten, dat die dus meer op deze groep inspelen kennen. En daardoor zullen we die mensen een goede wenteltaalwijze kennen. Hebben daar contact mee met dat soort instellingen, met banken en corporaties, om dat van elkaar te krijgen? Nou ja, de banken gaan hun eigen gang natuurlijk, maar de corporaties daar hebben we wel een heel veel contact mee. En ja, ik denk dat wij sinds 2000 eigenlijk al heel actief met deze club in gesprek binnen. Zij hebben die hele dorpsvernij hier ook opgericht, nationaal. Het is altijd in op geweest, zowel het dorp als de stichtingen, als de verenigingen, allemaal samenwerkt. Dan hebben we het dus al hier Wenningen. En dat is prachtig, maar de mensen die hier in het dorp binnen, die willen ik wat keepje, die willen zorg hebben. Dus hoe zit het met Verschenningen? Lammert, hebben we daar nog een idee bij? Nou ja, dat komt wel wat onder druk te staan. En daarom is het van groot belang, wat Gerben zei, dat we elke keer wat terugontwikkelen, terugbouwen. We hebben in Koudem nou een compleet set on voorzieningen. We hebben alles hier in Koudem, maar als we er net om denken, dan verliezen we aans die sterke basis die we nou in Koudem hebben. Daarom is het heel belangrijk om als dorp groeiend te blijven. En dat kan vooral met bewoners, maar ik maak de toerist als stedelijke bewoner. Het onderzoek, de enquête, heb ik uitblikken in dat de Koudemers ik de toerist zag als een stedelijke bewoner die mooi de voorzieningen in stand houdt. Dus het is heel belangrijk om daar de komende jaren in terug te bouwen, om die complete set die we nu hebben om voorzieningen, om die te houden. Toerisme is eigenlijk de enige industrie die wij in Koudem met, zo neem ik dat maar. Maar wat kunnen wij binnen kort of binnen een redelijke termijn verwachten voor de toerist? Komt er nog meer wetter in Koudem? Of kunnen mensen meer bootjes komen in Koudem? Of kunnen we zelf bij de bootjes komen? Of komen er nog aanlegplakken bij? Wat is de bedoeling met het toerisme in Koudem? Nou, wat we graag willen is dat de toerist meer naar Koudem tak komen kan. En we zijn dus bezig om te denken om te zien dat we vaarwetten naar Koudem tak brengen kunnen. We troffen die toerist meer in het dorp om mooi die voorzieningen in stand te houden. Dat is een belangrijk element wat ik in die visie waarom komt. Dus we moeten net afwachten, Lammert? Nee, in actie. In actie, ja. De haven ik? Ja, absoluut. Ja. De haven ik. We hebben onlangs nog gesprek gehad met de wethouder. Ik hoop dat er van de week nog even langskomt, want wat hij mijn telefoon is, ik tas had. Ik hoop dat het raast ik voor de camera docht, zodat de na zomer ik beginnen kunnen te graven met de haven aan de overkant van Koudem. Nemen we een autolist mooi, dan schroeven we alles wiels even op. Maar het is ook belangrijk, want die mensen zitten hier al, en we zitten hier naast het veldje. Daar wacht je wel heel lang op, Germ. Ja. Hebben we daar het plan voor dat veld? We zien al een bouwvakker volgens mij. Oh, ben je bouwvakkers op de tribune misschien? Ja, dat is een probleem. Eigenlijk, we hebben hier natuurlijk nog een lege locatie. Er moest eigenlijk nog een gebouwtje komen. Maar goed, de crisis die is sowieso net voorbij ging. En ja, helaas is deze een beetje strukkel op dit moment. Er is wel een doelstelling dat hier een gebouw komt. En het wie eigenlijk zou dat een commercieel plant onderzoeken. Maar wat winkeltjes erin en dat soort zaken. Nou, je weet al wel natuurlijk dat het vrij zwaar is op dit moment met winkeltjes. En dan gaan jij er meer voort aan erbij komen. En dus er zal een oren tekening komen met een mooi huisjes. Nou, en dat is eigenlijk in combinatie met het havenkwartier, zodat de mogelijkheid wijzen. Maar het is grond van de WEN-corporatie en die zal er maar aan de slag moeten. En wij kennen het oorswan dan alleen maar stimuleren en erachteronder draven. En dat doen wij natuurlijk in Koudem altijd. Dat doen we in Koudem altijd. We zitten er altijd achterom. Heren, hartstikke bedankt voor je inbreng. En ik geef nog even om naar Jente en Annemarije, dacht ik. Ja, wij gaan hier weer om, want Ineke, volgens mij is het hartstikke klaar. Ja, het is hartstikke klaar. Nou, hartstikke mooi, dat komt mooi uit. Want eigenlijk, ik vraag me jou, wat zit er al in? Nou, spinazie natuurlijk. En een siepeltje. En knoflook. En er zit wat kokos in. En dat zit op het pakje. Ziet er zanten. Dus, alle te koop hier in het dorp. Dus we hebben gerucht samenmaken dat iedereen het kan maken. Hartstikke mooi. Want als je het maatje wil thuis, dan kun je het recept vinden op www.koudem.nl. De komende dagen hebben wij aan het eind van de uitsturing altijd de vraag van de dag. En Jente, wat is de vraag van de dag? Waar moet Koudem volgens jou de komende jaren op inzetten? Is dat bij gelijks het toerisme, de mensen jaren, de winkels,
ik neem maar wat. Dus wij moeten volgens jou de komende jaren op inzetten worden. Laat het dus weten en stuur een mail naar Doch het Vaardiendwarp, maar dan in het kwaad difdd@kouden.nl of laat een berichtje achter op het gastenboek op www.kouden.nl. Bedankt voor het zien en ik zou zeggen, tot morgen. Tot morgen, doeg! Dan zullen we maar eens even wat sop inskinken van je. Heb je zin om wat? Ja? Nou, komt het. Ja. Dat is een beeld, hè. Dankjewel. Ja. Dan sta je nog een sapje te maken. Ik zal alleen op je wachten. Oh, dankjewel. Hoe sap je dit? Nou, heet ze. Nou, eet smakelijk, jongens. Ik zal het even proeven. Helemaal lekker. Ja. Krijgt iedereen je hoor?